Hey jongens, welkom weer bij deze nieuwe Chill React. En je wordt zoals altijd eerder werd een K-pop video waarbij op je reageren. Ja. Het is dit keer een jongensgroep genaamd Stray Kids My Maniac. Ja. Dat is een jongensgroep. Ik heb het nooit verjaard, Ik kijk nog net. Dus Nee. we gaan zien wat die te bieden hebben. Ja, let's go. Ja, gaan we. Ja. Oh. Oh, de bril is vet. Nieuw. Door die effects. Oh, Het lijkt een beetje nou op zo'n anime karakter, maar dat ja. niet. Dat hier al again. Oh, die een hele hoge outfit, nieuw. Ja. Nou, ben je er op je strijden dezelfde? Die kleren. Die ben wel heel vet trouwens. Zo cool. Echt gewoon hip-hop clean. Iedereen heeft ook een orenkleur hier. Oh, Oh. Die echt zo'n diepe stem. Ja. Die dat ding, wat? Maniac. Het is, ik denk dat het echt zo'n rockbandgroep is dan. Ja. Oeh, hè? Ik vind de clean wel echt heel stoer trouwens. Heel cool. Maar ik de beeldnis aan het effect. Oh, wow. Een brein? Ik vind die effecten niet leuk, ja, maar dat animatie, maar dat Ja, zacht heel ziet. cool. Ze doen gewoon aan wat ze ondoggen en het is Ja, het zit goed. en best die hele diepe Maniac. stem. Ik zet gewoon echt Celine op steen. Iedereen die Celine, yes, heb je namen erop. En net Celine Dior. Oh. Breakdown. Ik zei het iets vlinder. Oh, zie je? Oh. Iedereen die Celine hiet, hè, maar die bond, ik van yeah. Dat was yeah. Oh. Oeh, coole seconde. Maniac. Echt van yeah. Vet. Oh, ik vind die stoere kleding zo leuk. Oh. Hoi. Om mijn voegen te zien. Wauw. Oh, Maniac. Stray Kids. Stray Kids. Wauw. Dit komt zo snel. Hij komt heel snel. Ik zie het echt in een soort achtbaan met allerlei verschillende kleuren en effects en zo. Die echt... Oh, dit is echt heel leuk. Ik vond het een leuke clip, ja. Voor een boyband, denk ik. Ja, maar de kleren die ze onder, de hierkleur, het kennen al again. De verschillende danspasjes, die stem van die ene guy. Ja, die is aan leeg in die Ja. hele stinkt zo. Oké, Maar nee, heel leuk. Die gaan wij sowieso vaker reageren op Stray Kids. denk het wel. Toffe groep. Ja. Hey jongens, dit weer weer voor deze nieuwe Chill React. Ik hoop dat ze hem leuk voelt. Ik zou zeggen jongens, jou een likeie, abonneer. Kom ik even in de Discord trouwens. En dan zien we je in de volgende En video. voor all the English people, see you again. Bye bye! Bye!